Dames en heren, ik wil best wel zeggen, welcome to the new year, gelukkig new year. It is the year 2023. Ik moet best zeggen dat this year is een jaar van financial vrijheid voor jullie. Geld, sommige van jullie gaat best wel veel geld krijgen, verdiend. En ik zie dat this year wordt een goed jaar voor jullie. Oké, nieuwe liefde komt in this year. Dus als je bent een Leo, als je bent op zoek of niet op zoek, nieuwe liefde komt. Heel veel van jullie Leo's gaat samenwonen. Heel veel van jullie Leo's gaat echt recognize, oh fuck, ja, dit is de tijd voor mij. Dus liefde, ik was niet op zoek naar liefde, maar de liefde komt binnen. Er is heel veel conflict surrounding je vader, je broer, je zus, conflicts met management, conflicts met authority, that sort of a situatie, yeah. Okay, and this is a zeer positive timeline van wekens, doordat jullie Leo's gaat echt zoeken some sort of oplossing, okay? Alright, we gaan even kijken de eerste 3 maanden, January, February en Maart. In de maand van January hebben jullie energie van een steenbokvrouw. Nou, ik kan een stier maken of steenbok, maar het komt op als een steenbokvrouw. Voor meestal van jullie is een steenbokvrouw. En het is een situatie waar de energie van deze steenbokvrouw is dat je recognize, het kan een situatie vanaf 2022, dat is gebeurd eind van dit jaar. En deze steenbokvrouw is gewoon, is goed, is prima, prima, weet je. En deze persoon heeft niks tegen jou. Deze persoon gewoon achtergekomen dat een tweelingman een fout informatie aan jou gegeven. En deze tweelingman is een mastermind van manipulator. En deze tweelingman is van op het altaar. En deze tweelingman deed wat hij deed omdat hij wil meer gaan verdienen. Dus mensen nou recognize, en ik zie dat jullie Leo's recognize dat deze tweelingvrouw is gewoon op zoek naar iets anders. Ik weet niet als je was in een relatie met deze persoon. Voor sommige van jullie misschien was je in een relatie met, voor sommige van jullie misschien deze persoon had gewerkt voor jou. Of was in je team, of was een deel van je team. En wat is nou gebeurd is dat je maakt een beslissing in 2022 en deze vrouw is weggelopen. En deze vrouw draait zijn rug, maar deze vrouw heeft geen slechte gevoelens. Deze vrouw recognized dat je was niet ingelikt, eerlijk ingelikt, oké? Dat is een situatie waar ik ga het verder uitleggen voor jullie. In de maand van februari je gaat recognize dat ik heb door iemand anders iemand van mij weggejaagd. En dat persoon was best wel goed. En weet je, mensen gaan nou recognize Jezus. Of jij zelf gaat recognize, oh my god, ik heb dit gedaan, maar het was niet. Ja, hier ben ik een beetje, nou, ik recognize dat dit is niet de juiste beslissing dat ik moet gedaan worden, oké? Dus daar ga je merken, maar dat is in de maand of February waar je recognize. Weet je wat, ja, dit is niet goed, ik heb dit niet goed omgepakt, omdat je recognize dat, hey, het was niet de juiste beslissing, oké? Dan in de maand van maart, je hebt mee te maken met een tweelingman. En je gaat nou recognize, omdat als je kijkt, de tweelingman kijkt in de verleden om te kijken, omdat de tweelingman wil wat hij had in de verleden. En wat de tweelingman deed, was to create illusion, oké? En zo we kijken die energie van de tweede kwartaal, april, emotie. Je wordt zeer emotional.
in the sense dat je merkt iets. Sommige van jullie Leo's wordt verliefd of een Scorpion gaat verliefd worden op jou, either op de workfloor of maar ik zie een Scorpion daar binnenkomen, oké? In de maand van juli is wanneer augustus, juli, augustus, oké, er is iets met juli en augustus. En iets in juli, je krijgt heel veel geld. Augustus, some sort of a legal suit, pen out niet goed. Dan zien wij de energie van mei. Mei is de maand van liefde voor juli. Heel veel van andere mensen krijgen het in juni, maar in mei, het is waar je krijgt de liefde. Voor jullie Leo's, de jaar 2023 is wanneer liefde in mei. Mei is wanneer de liefde is zo sterk. Dan als we bekijken juni, je komt achter en je gaat recognize de oneerlijkheid van een situatie op de workfloor. How een tweeling manipuleert een situatie om een nieuwe start te krijgen en veel geld te krijgen. Dus niet vergeten, ik ga het meer delibereren hierop. Als we kijken de maand van juli, heel veel geld wordt uitbetalen. Juli is de maand dat jouw geld gaat binnenflowen voor jullie tweeling. Some sort of a contractual overeenkomst is over. En je bent op zoek voor een nieuwe start. Dus ik ken dat jullie Leo's besluiten, ik wil weg. Oké? Ik denk dat jullie Leo's gaat besluiten om iemand contract om af te sluiten. Oké? En ik zie een weegschaal. Oké? En ik ken een weegschaal of een maak. En zoals je gaat een weegschaal of een tweeling uitbetalen. Whoever that zit voor jou, oké? En vanaf daar. Je gaat dus uitspelen. Dus een nieuwe start komt voor jullie Leo's. Sommige van jullie Leo's in de maand van september. Zoals als jullie Leo's gaat op zoek naar iets anders. Je gaat je contract ergens behind. En je begint ergens nieuw in de maand van september. Oké, dus dat zie ik spelen voor jullie Leo's. Oké, dus positief, omdat je krijgt gewoon een nieuwe start. En dat is een situatie waar ik denk dat jullie Leo's recognize hoe ver iemand ging om een nieuwe start te krijgen. En jij doet zoiets als nee, ik vind hoe een situatie is gegaan niet goed. En ik ga het dus even zo laten, oké? Als we bekijken oktober en wat ik moet zeggen, als je bent op zoek naar spirituality, en wat we noemen spirituality is dat je bent op zoek naar jezelf. Je recognize dat niet alles is gebalanceerd in het leven. Je recognize dat, hey, daar zijn pure goed mensen. Dan zie je en recognize wat gebeurt. Oké, dus dat is zeer positief. Als we bekijken oktober is wanneer daar is genezen, positief genezen, waar het is zoals jullie Leo's connect met je ogen gemaakt en dat is best wel positief. En this is absolutely good, omdat je connect on a higher level van energy, frequency, consciousness, okay? Een eind kwam in de maand van november, dus dat was moeilijkheid, dat was een situatie waar je had geen voet op te staan, dat was problematic situatie, en nu je komt tot een moment van, je komt op
roofs in de tent, oké? Dus de 10 van staven is dat een eind komt tot de moeilijkheden dat je het kunt dragen. Heel veel van jullie layers recognize dat je had heel veel legal issues, legal contractual overeenkomsten. Je recognize dat het is de situatie waar er was oneerlijkheid van mensen, situatie dat was creëerd rond jou. En nu merk je dat en nu recognize je wat is gebeurd. De uiteinde van het jaar 2023 is financieel stabiel, oké? Dus je krijgt een excuses, maar je krijgt ook financieel stabiel. Je krijgt genoeg geld waar je kan verder gaan. En dit is best wel positief, oké? Dus, you know, it is a timeline waar heel veel van jullie layers in this year is so it says is a year van je begint jezelf opnieuw te leren kennen. En hoe zeg ik dat is door je komt jezelf tegen en dan recognize je Jezus. Ik heb beslissingen gedaan door de verleiden van een andere persoon. En dat was niet de juiste beslissing, oké? Dus we zien de energie van een stiermaker of steenbok persoon. En deze persoon is emotional omdat deze persoon have a issue met een kind dat is een scorpion. En this now you gaat recognize, oh my god, deze persoon had meerdere dingen om mee te maken, oké? Het is, and as you recognize this vrouw, this steenbokvrouw, de steenbokvrouw heeft heel veel op zijn boord. Maar de steenbokvrouw is altijd daar. De steenbokvrouw is dat, ja, ik zet mijn dingen, ik leg me waar ik moet en dat. Maar deze persoon heeft heel veel verdriet van wekens dat deze persoon kind is vermist en is een scorpion kind. Zie je dat? En deze vrouw leeft te leven met de verdriet iedere dag om te weten door mij en helpen van andere mensen is mijn kind is terechtgekomen in deze situatie. En deze vrouw is gewoon vol van verdriet, van oneerlijkheid dat is bij haar en haar kind is gebeurd. Het is een situatie waar deze vrouw je bent toevallig achtergekomen wat is gebeurd, maar weet niet. De achterliggende is dat deze steenbokvrouw heeft gezeten om mensen te beschermen van iets wat ze tegenkomt, waar zij en haar kind was ook geraakt bij mensen, falsified en creëer chaos. En de kind is misverraakt. En die vrouw staat iedere dag op en weet niet waar haar kind is. En ze houdt het voor haarzelf en ze gaat gewoon door met haar dingen doen. En dan je gaat recognize, oh my god, het heeft niks mee te maken met ik of iemand anders of whatever. Die vrouw draagt een hele zware issue op haar en niemand weet daarover, weet je. Dus in februari, je hebt zoiets als verdriet. Ik ken een situatie dat je maakt een beslissing, dat de steenmaker of steenbokvrouw moet weg. En dan je recognize, oh my god, die vrouw had andere dingen dat ze had op haar bord. En de vrouw had andere dingen dat ze zit om. En je recognize dat Jezus, het was niet dat ze zit express iets tegen mij of iets tegen iemand anders om te doen. Nee, het heeft mee te maken dat die vrouw was emotional met iets, met haar eigen personal self en haar kind, wat ze heeft gedragen. En in februari, je vindt verdriet daarover. En het is zoiets als de vrouw, het is een rustige vrouw. De vrouw is zoiets als, ik weet, Leo, of ik weet dat als jij
had de juiste informatie gekregen, zal je niet deze beslissen. Maar je weet niet wie deze tweelingman is. Dus het is een situatie waardoor informatie dat de tweelingman aan jullie LEEUW gegeven, je maakt een beslissing dat affect een stiermaak of steenbokvrouw. En deze stiermaak of steenbokvrouw nou recognize, it's okay, je maakt je beslissing, it is what it is. Ik neem me los, maar ik blijf even denken en zeggen dat als jullie LEEUW en geweten de achterlachte gedachte hierover is dat deze tweelingman is weggegaan. Hij komt terug. Hij wil zijn werk en hij wil hetzelfde salaris. Hij wil zijn positie terug. En de enige manier, en je kan zien dat is een steenbokvrouw, dames en heren. Omdat deze steenbokvrouw in de huis van steenbok, de energie van de devil is over. Omdat die steenbokvrouw is zoiets als, ja, tweeling had mij niet leuk gevonden. Tweeling wil zijn eigen positie terug. Tweeling wilde hetzelfde verdienen als daarvoor. Tweeling wil gewoon een nieuwe start en meer geld verdienen. Dus wat tweeling deed was to create illusion voor de steenbokvrouw daar, die oude steenbokvrouw, omdat die steenbokvrouw is ouder dan hem. Ouder, wijzer, of meer ervaren. En de steenbokvrouw recognized dat deze tweeling had niet heel veel ervaring. Deze persoon komt naar jullie LEEUW en zegt, hey, bla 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 over steenbok. Dat was niet waar. Omdat steenbok recognized dat, hey, deze persoon is weggegaan, de persoon komt terug. En deze man, ze wil aan hem vragen zo. Deze man creëert chaos voor die vrouw. Dat de vrouw voelt ze niet meer comfortabel in zijn positie. Dus de vrouw is zoiets als, ja, ik zit tussen. En hier, je ziet dat deze man heeft het expres gedaan. Omdat deze man is weggegaan. Hij kon niet in een ander bedrijf even opkomen, omdat als je gaat weg en je vindt het bedrijf niet goed en je gaat weg, die man kon niet functioneren in een ander bedrijf, dus hij komt terug. En ja, hij komt terug en hij wil zijn positie en hij wil hetzelfde geld en meer gaan verdienen. Dus deze man heeft gewoon de steenbok uitgewerkt om een nieuwe start te krijgen en veel meer te verdienen. Als de steenbok daar is de budget voor de afdeling minder. En dat is de reden waarom hij werkt de steenbok uit. Hij weet precies wat hij heeft gedaan. En nu, jullie LEEUW's recognize Jezus wat vreselijk. Want hij was niet ontslagen of zo. Hij heeft besloten om zelf weg te gaan. Hij heeft besloten zelf weg te gaan. Hij had nooit die steenbok oude vrouw ingewerkt. Hij besloot voor zichzelf gewoon weg te gaan. En dan komt hij terug en wil hij zijn positie. Dus hij dacht, ja, als jij hier bent, dan verdient ik minder. En dan krijg ik niet wat ik wil. En hij wil een nieuwe start. Dus wat hij deed, is ga naar jullie LEEUW's. Vertel jullie LEEUW's. Dingen, dat klopt niet, oké? Want dames en heren, het is een situatie waar, als jij gaat naar iemand dat heeft geen ervaring of weet iets, en vertel de persoon, en geef stampende dat dit, en dat klopt niet, oké? En die jongen heeft niet de juiste ervaring als de vrouw, want het is een situatie dat hij recognized dat, hey, deze persoon weet wat. En als die vrouw wat vraagt, het is zoiets als, ja, zo doen we het, zo doen we het. Nee, maar de vrouw denkt, hey, we zijn op hetzelfde, ik vraag je gewoon, omdat soms mensen hebben reden waarom ze hebben. Dus het is een overdragende, koppelende ding. En nou, jullie LEEUW's gaat het merken dat je was gewoon verbruikt om een spelletje
om een steenbokvrouw hout te halen. En je zit het na te denken, je recognize, deze persoon moet het opletten voor. Want als deze persoon heeft mijn verbruik om iemand anders uit te flikkeren, deze persoon kan hetzelfde dingen bij mij doen. Dus Leo's, het is een les, oké? En weet je, je moet kijken de actie van een persoon. Altijd de actie van een persoon, oké? En als iemand komt niet bij jou om te zeggen, dan recognize dat deze persoon is iemand dat is gewoon goed bezig met zichzelf. Maar iemand die komt altijd om en let me op, oké? Zo leer je kennen. Zo ga je mensen leren kennen, oké? Dan zien wij de spirituality, wat ik moet zeggen. In de maand van september. En somehow, dames en heren, september is de maand waar je begint jezelf te connect met de universe, oké? En het is zoiets dat sommige van jullie leiders gaat nou voelen en zien en recognize wat is gebeurd, oké? En daar ga je recognize en overkomen wat is gebeurd. En dat is een situatie waar je gaat merken en voelen. En dat gebeurt in september. Leo's, ik moet jou echt gewaarschuwen op de workfloor. Waarschuwen over een tweelingman op de workfloor. Oké, deze tweelingman is echt niet goed bezig. Deze tweelingman is alleen voor geld, omdat hij is verslaafd en hij heeft de geld nodig. Oké, dus deze tweelingman is alleen voor geld. Hij wil alles en wat doen voor geld. Dus let me op. De workfloor. En weet je, deze tweelingman is gewoon dat hij doet alles wat hij wil om te krijgen wat hij wil. Oké. Ik zie verdriet. Jullie leiders verdriet met some sort of a contractual overeenkomst. En als ik het kijk, ik ken de eind van de huwelijk. Oké. Dus we zien de energie van de liefde van vismensen. En iets gebeurt waar een vismensen gaat either jou helpen leren of heel veel geld kan verdienen en de moeilijkheid komt tot een eind. Een nieuw start komt voor jullie leiders en het heeft mee te maken met werk. Jullie leiders gaat weg van een corporation institution. Jullie leiders gaat recognize. Ik moet hierop letten voor een tweeling, oké? Omdat jullie leiders gaan recognize dat informatie dat de tweelingman aan jullie gegeven was fout, oké, over en on de medewerker. En hier ben je nou emotional over. En je dacht, oh my god, en je gaat zorgen dat alles wordt goed verlopen, oké? En dus is best wel goed. Heel veel van jullie Leo, some sort of a contractual overeenkomst, misschien huwelijken. Je gaat beëindigen, omdat het is de veer van zware in het ongeluk. En de moeilijkheid met een Scorpion person is nou tot het eind gekomen. Er is zoveel conflicts dat was creëerd. En nou mensen gaan nou zien en recognize wat er precies is gebeurd. Oké. Dus Leo's, het is een zeer positief jaar. In de maand van november is wanneer je moeilijkheid geen win met een vis persoon. Met some soort van rechtszaak, moeilijkheid voor deze vis en deze rechtszaak, moeilijkheid, dat soort van situatie, oké? Dus het is een situatie waar heel veel van jullie leiders pas op voor een tweelingman. Pas op voor een tweelingman in dit jaar, oké? Dames en heren, voor de rest, conflicts met demonen, conflicts met
authoritarian, dat soort van dingen, conflicts. So wees voorzichtig. Namaste.